Dan gaan we naar Oostenrijk. Dat is iets allemaal wel eens geweest. En de mars die we terug kunnen spelen, dat is de Schönfeldmars. En die kan ik wie vertellen. In Oostenrijk loop je door de harmonie net zo hard met deze mars bergop als bergaf. En voor degenen die niet weten wat dat is, ga je het maar eens proberen. Dat vindt niet met. En als ook nog wel eens moet blazen, is het nog veel moeilijker. Geen aandacht voor de Schönfeldmars.